Maar op de schaal van 1 tot 10, hoeveel pijn doet het? Mag ik het zeggen? Ja, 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 zeg maar. 12. Dag 4. Heb je er zin in? Nou, om weer naar bed te gaan. Om weer naar bed te gaan. Ik heb ook wel zin om naar bed te gaan. Maar ik vind je wel echt super lief om gewoon 4 nachten niet te lopen, maar wel om 2:15 op te staan. Mm-hmm. En ik zie je vanmiddag bij de finish. Bij de mug met een biertje. Mm-hmm. En mijn schoenen uit, daar heb ik ook nu al zin in. Op de slippers, ja. Ja, oh, yes. Goedemorgen, dag 4. En ik weet je naam helemaal niet. Alfred. Alfred. En Alfred komt uit een dorpje vlakbij Zwolle. Zalk is dat. Zalk. En hij is de enige uit zijn dorp die de Vierdaagse loopt. Dus hij krijgt een speciale Vierdaagse krant, denk ik. Ja, een Zalker editie. Ja, Zalker editie. Eerste keer. Ja, dit is de eerste keer voor mij. Ja, 50 en hij ziet er echt super fris en fruitig uit. Hij heeft echt wel minder wallen dan ik. Dus dat vind ik eigenlijk niet eerlijk. Wel ook blaren op zijn hak. En ik heb ook blaren. Maar we gaan het wel halen vandaag, hè? We gaan het doen vandaag, zeker. Zeker. Dus een kopje koffie erin. En gaan met die banaan. Ja, toch? Zo is dat. Ja. Nou, ja. Misschien dat ik je onderweg zie. En anders heel veel succes en op naar de Via Gladiola. Zo is dat. Succes. Yes. Zo, we zijn inmiddels alweer 2 uur onderweg. Ik kan niet ontkennen dat ik pijntjes heb hier en daar. Maar ik sta toch ook wel versteld van het herstellend vermogen van het lichaam, moet ik zeggen. Want toen ik gisteravond thuis kwam, toen deden mijn voeten echt zo verschrikkelijk pijn. Ja, dat was echt niet grappig. Maar mijn blaren waren ook helemaal volgelopen. Dus tegen het advies van het Rode Kruis in, sorry lieve mensen, heb ik toch mijn blaren maar weer even doorgeprikt. En letterlijk mijn hele handen zaten onder het vocht, maar ik had wel echt instant verlichting. En dat was zo fijn. En nu gaat het dus eigenlijk wel weer. Ja, ik voel het wel, maar en dat gaat vast erger weer worden gedurende de dag. Dus spreek me over 20 kilometer nog maar even. Maar verder gaat het goed. En ik wil mezelf wel even aan de afspraak houden om iets vaker te gaan rusten. Dus ik vind dat ik over een uurtje in ieder geval even moet gaan zitten. Dus dat ga ik ook doen. Dus dat is bij deze afgesproken. Ga jij foto? Nee, we gaan toch niet. Zeker geen selfie. Nee, dat. Live verslag vanuit het mais. Ik moest echt zo nodig plassen en we lopen op een soort van, ja, nou ja, het is niet een dijk, maar we lopen tussen de velden en er was echt geen dixie voordat we erop gingen en ook hier is geen dixie. Dus dan maar in het mais. Dan hurken we gewoon even. En gelukkig is er niemand anders. Nou ja, niet dat me dat heel veel uitmaakt tijdens de Vierdaagse. Is al mijn schroom wel een beetje weg. En als je moet plassen, moet je plassen. En dat is wel fijn. En ik had even gerust. Heel belangrijk. Ik hou me aan de afspraken. Dus het gaat weer helemaal goed. Ik voel mijn linker kleine teen. Ja, die voel ik. En dat zal niet minder worden. Maar tja, weet je, als dat alles is. We zijn op de laatste dag. Maar op de schaal van 1 tot 10, hoeveel pijn doet het? Mag ik het zeggen? Ja, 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 zeg maar. 12. Want wat doet dan allemaal pijn? Mijn liezen, mijn knieblessure, mijn voeten, mijn blaren. En de rest wordt allemaal weggestopt door de paracetamol en ibuprofen. Dus eigenlijk doet alles pijn? Alles waarmee ik loop, ja. En is het dan toch nog leuk? Het wordt leuk geweest. Nee? Het is wel leuk om gewoon nieuwe mensen te leren kennen en zo'n ding allemaal, maar 1 keer en nooit meer voor mij. Ja, echt? Ja, maar nou ja, dan kan je het wel afvinken. Daarom. Van bukken is het af nu, dus Dan mijn vriend ook, die zei vorig jaar 1 keer maar nooit weer, daar houdt hij zich aan. Ja, ja, heel veel mensen zeggen het ook en zeggen daarna, ja, dat zei ik vroeger ook, maar nu loop ik al voor de 80ste keer hier. En ik vind, ja, dat vind ik iets te ver gaan, maar maar pijn vergeet je snel, dat is wel waar. Nou, het staat in mijn geheugen. Now we're rolling. Yes. Op een schaal van 1 tot 10? Ja, de pijn. Ik denk een 7 nu. Het valt mee. Op dag 4? Op dag 4, ja. Ik, nou, ik had gisteren wel, gisteren toen ik thuis was, toen deed mijn voeten zo'n pijn.
Ja, en toen dacht ik wel even shit. Maar niet je bovenbeen of zo? Nee, ik heb geen spierpijn. Oh. Ik heb gewoon echt alleen maar pijn aan mijn voeten. Ik heb blaren. En die blaar was gisteren helemaal volgelopen weer, dus die heb ik toen geprikt. Oeh. En dat was instant verlichting en toen ging het weer goed. En ja, ik heb nu wel een soort van het gevoel dat mijn kleine teen aan het afsterven is, maar... Ah joh, dat, een kleine teen heb je niet nodig. Dat delen wij. Dat delen wij, oh fijn, top. En, maar ik denk dat hij het wel overleeft. En ja, nu gaat het nog heel goed, maar ik weet iedere keer de laatste 10 kilometer dan... Daar gaat het zwaar, ja. Ja. Maar ik heb slippers in mijn tas en die gaan aan. Oh, heerlijk. Ja, ja. En hoe vaak heb je getraind? 0. Nice, ik 4 keer. Ja. 4 is echt al veel te weinig, maar ik heb iemand gevonden die minder traint dan ik. Daar ben ik heel blij mee. Nee, ik heb niet getraind, maar het is wel nu mijn 4e. En ik denk dat ervaring ook wel helpt. Dat je lichaam een beetje weet wat het is. Wat voor martelgang je tegemoet komt eigenlijk. Ja, ja. Oké. Okay. Dus dat scheelt wel. Wil je verder wat zeggen voor je blog? Of, nee, eigenlijk niet. Nee, nou, dan was dit het voor vandaag, lieve kijkers. Zing dit lied met ons mee, ja, dan komt hij aan. 2, laat de zon in je haar. Ze zijn toch voor iedereen. Geniet van het leven. Zo. Net een hele lang, saai stuk gehad. Dat vind ik toch wel het nadeel van de 50 kilometer. Dat er gewoon heel veel stukken zijn waar weinig mensen zijn en weinig muziek. En vergeleken met de 40 vind ik de 50 gewoon echt veel zwaarder. Gewoon het gebrek aan slaap. Ik had echt net te pakken dat ik dacht, oh, even zo mijn ogen dicht achter mijn zonnebril. En ja, mijn voeten beginnen wel echt pijn te doen. Maar ja, we zijn hard op weg naar Kuik. En vanaf daar is het gewoon één groot feest naar de finish. En daar gaan we gewoon keihard van genieten. En dan voel je helemaal niks meer. Yay! En dit soort mensen zijn heel erg fijn, want daar word je heel erg blij van. Yay! Toen was het feest alweer voorbij, want de 40 mag daar weer echt door. En wij moeten nog een extra lusje, top! Maar ja, daarna zijn we echt in Kuik. En daarna is het echt alleen nog maar feest aan de finish. En daar heb ik heel veel zin in. En dan wil ik ook wel een biertje, ondanks dat het nu 9:15 is. Vinden jullie het nog leuk? Hartstikke leuk! Ja? Het is toch het leukste wat er is. Ja, leukste week van het jaar. Ja, absoluut. Maar ik wil wel eigenlijk nu dat dit lusje klaar is. Heb je dat niet? Ik wil nu wel graag in Kuik zijn en een biertje drinken. En ja, dan... ja, idem dito. Ja? Maar dit is maar kort, hè? Ja, dat is waar. We hebben even het een keer aanzetten. En dan komen we er wel. Ja, maar de eerste 2 biertjes heb ik hier al gehad. Oh, shit. Dus heb ik die gemist. Ja, gisteren hadden ze gratis bier in Groesbeek. Dat vond ik echt zo tof. Echt waar? Ja. Die heb je gemist. Ja, nee, die heb ik gehad. Slecht. Oké, mijn voeten en benen beginnen toch wel echt pijn te doen nu. En ik moet eigenlijk ook weer even gaan rusten. Maar het probleem is dat ik eigenlijk eerst heel nodig moet plassen. Maar er is niks in de buurt om te plassen. Er is helemaal geen Dixie op dit lusje. En de mannen die kunnen allemaal maar zo in de berm gaan staan. Maar ja, ik kan moeilijk met mijn blote kont langs de weg gaan zitten. Dus ik hoop dat er zo nog een plasbosje komt. En dan kan ik daarna eventjes met mijn benen omhoog. Oh, dat lucht op zeg. Echt net op het moment dat je denkt dat je echt niet meer kan, was daar gelukkig een cafeetje met een toilet. Want echt, lopen met pijn in je voeten is vervelend, maar lopen met pijn in je voeten en een volle blaas, dat is gewoon echt kut. Sorry. Ja, dat is gewoon. En het toilet is nu ook een klein rustpuntje geweest, vind ik, want ik ben inmiddels bijna in Kuik. Dus ga ik eerst in Kuik een feestje vieren. En dan ga ik naar Kuik, ga ik lekker even zitten. Dankjewel. Jee, gratis bier, altijd goed. 11:15, moet kunnen. We'll be right back.
zakken, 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 zakken. Selfie maken? Ja, ook. Ja, ook nou, die wil ik zo maken. Maar jullie, ik wil jullie eigenlijk ook graag nomineren voor het beste outfit van de Vierdaagse. Nou, kijk eens aan. Echt? Dankjewel. Super. Namens wie doe je dat? Namens mijzelf. Niet mezelf en I, dus dan zijn we toch alsnog met z'n drieën. En heb je de camera alles omgedraaid? Want daar staat wel onze grote concurrent, heb ik gezien. Ja, is dat zo? Ja, echt wel. Jij bent ook vast genomineerd. Oh, nou, zullen we dan moeten we even een foto maken met de mannen en vrouwelijke nominaties. Precies. Oh, ik denk nog 7 kilometer. En het gaat echt eigenlijk heel erg goed. Maar nog heel eventjes zitten. En dan door naar de finish. Oh, nu ik zo even lach, voel ik wel echt dat mijn blaren weer helemaal volgelopen zijn. Gelukkig doen ze geen pijn. Maar ik voelde een soort van mijn hartslag in mijn voeten kloppen. Maar nou ja, we zijn er bijna. En dan de rest van het weekend gewoon lekker niks doen. En als ze afsterven, ja, wat heb je aan voeten, toch? I wish you were too. Oh jee. I wish you were too, maar jullie zijn ook geen biertjes. Wat is dat nou? Ja, zo vlak voor de Via Gladiola. Even een stukje doorlopen en hebben ze biertjes, hè? Ja? Ja, oh, oké. Okay. Nee, dan loop ik even door. Ja, daar is die, de Via Gladiola. Het allerlaatste stukje. Jee. Natuurlijk ook op de laatste dag. Hi Nigel! Hallo! Nou, kunnen we er weer door? De laatste dag. Ja. Helemaal vooraan, joh. Ik weet niet wat er is gebeurd, maar we gaan winnen. We gaan winnen. Dus dat is eigenlijk super awkward om ineens zo in je eentje te lopen en al die mensen die naar je kijken. Dat is echt wel een beetje gek. Ja, dus. Maar nog maar 1 kilometer en dan zijn we er gewoon. En ik voel helemaal niks nu aan mijn benen en zo. Nu niet. Man, wat fijn! Nou, daar gaat hij dan. Jee! Oh nee, ik mag helemaal niet bij jullie zijn. Dat is ongezellig. Nou ja, wij zijn gezellig. Ja, maar weet ik. Als je nou hier begint, brengen we hem naar de buren. Ja, is dat goed? Absoluut. Fijn. Kijk. Ja, dus ken me bij de buren, want ze is de. Oh ja, nee, want ik moet nummertje 4 en dit is van 5, dus dan moet ik daar. Maar ik wil. Dus doe even zo. Nee, kom maar even. Dat is fijn, dankjewel. Ja. Hartelijk gefeliciteerd. Dankjewel. Yay. En dan ligt het voor het jaar. Zeker, ja. Tijd voor
voor heel veel